we in het zuiden weer aangeland van Italië. Wijn weer afkomstig van zo'n Italië-expert die de laars doorakkert op zoek naar bijzonder materiaal. Douwe Walinga is dat in dit geval. En ja hoor, die heeft weer wat gevonden. Overigens heb ik hem, dit is een oogst, of tenminste hier heb ik ook de 2008 al van geproefd, van deze Valanghina. Bijzondere druif uit die contreien. Over die 2008 was ik al heel erg enthousiast. Toen noteerde ik bijzondere druif die het in de buurt van Napels zo ontzettend goed doet. Nou, daar doet dus niet alleen de vuilnis het heel erg goed, maar daar heeft ook de Valanghina het erg naar zijn zin. Zo bleek ook in 2009 oogst. Bleek overigens al, dit is weer zo'n druif die is komen aanwaaien, waarschijnlijk uit Griekenland vandaan, was toen al ja, een begeerde druif, maakte ze prachtige witte wijn van. Zou die toen, vroeg ik mij af, ook al zo gesmaakt hebben als deze dat nu doet. Wulps en zwoel, bepakt met sappige persik en rijpe peer, opgefrist door wat fenkel en een beetje mint. Nou ja, wat mij betreft is dit inderdaad een, terug naar de oudheid, een klassieker. En eigenlijk vind ik deze interessanter dan de 2008. Wat meer inhoud, spanning en verfijning voordat dit de ether ingaat of het wereldwijde web op wordt geduwd. Ga ik daar zelf nog maar wat van kopen. Ik zie al een gegrild zeebaarsje voorbij zwemmen. Ja, dat is wat het is.